Een soort werk wordt er verjochten aan de rondweg Noord in Dokkum. Alles voor de Benelux-tour die het aankomende maandje over de Roenwij heen maat. Voor de brandwachtkazerne zal ook de eerste etappe finishen. Alle vluchtheuvels en opstaande randen worden uit de dik verwijderen. Daarna worden alle gaten gevuld met beton, een klus van zo'n €30.000. De gemeente Noordwest-Friesland die had die tocht georganiseerd om het binnen te krijgen in Dokkum. En wij hebben dan het opdracht gekregen van de gemeente om dit zo te doen dan. Maar er zijn bepaalde eisen om zo'n wielerronde dat het wel vlak wezen moet. Want als je sprinten maar ze komen met drempeltjes in, dat wordt vervelend betekenen. We zijn mooi op tijd begonnen en het nou lijkt het mooi op schema. We hebben de asfalteringswerkzaamheden en dan kan de gemeente nog wat dingetjes doen en dan kan het na week maandje omgaan. Maar wat baat er mij de dik als de finish west is? Dan komt alles weer in orde staat weer om. Dus dan komen de drempeltjes er weer in, dan komen de bandjes bij de rotonde er weer in. En dan is het Europees, maar het is wel dat er niks gebeurd is.